110 miljoen euro mocht Nijsmellingen dit jaar van de zwaarverzekerde Zuidjaan aan operaties en consulten. Maar het is nog maar heel oktober en de Sinten ben op. Sterker nog, het ziekenhuis in Drachten heeft al 10 miljoen euro te vol uitjoen. En dus komt het ziekenhuis maar een 4 maatregel. Alle nieuwe afspraken die het net acuut binnen, weer uitstelt. Ik heb gisteren net een brief gekregen van het ziekenhuis waarin staat dat ik mensen met niet-acute problemen pas per 1 januari kan verwijzen. Ja, ik vind dat heel triest. Ik word daar heel treurig van. De enige die de dupe is de patiënt. Die zal 2,5 maand moeten wachten voordat hij überhaupt een specialist kan zien. Ziekenhuis Nijsmellingen zelfs wil je geen commentaar aan op een patiëntenstop. Maar het hoe de financiële problemen de laatste maanden wel intensief contact houden met zwaarverzekerde de Friesland. Ja, er zijn meerdere oorzaken voor. Eén ligt buiten de provincie, dat het Universitair Ziekenhuis in Groningen patiënten meer doorverwijst naar andere ziekenhuizen. Gedeelte ligt ervoor dat zij hele korte wachttijden hebben en dus ook veel patiënten uit andere regio's aantrekken. De huisdokters in de buurt van Drachten zullen bezieken haar patiënten te verwijzen naar oorenziekenhuizen. Maar dat zal nog net zo makkelijk worden. Ja, ze kunnen natuurlijk naar een ander ziekenhuis toe, maar op het moment dat ze in een ander ziekenhuis komen of daar een afspraak maken, gaat het daar ook snel verstoppen. En een oplossing is heel simpel. Zorgverzekeraar de Friesland en Nijsmellingen, ga om tafel. Hier moet toch uit te komen zijn. Zorgverzekerde de Friesland het al tas zijn dat een pad van het tekwad van Nijsmellingen onzuiveren wordt. Maar dat is te min om de patiëntenstop van tafel te krijgen. Wij gaan gedeeltelijk financieel hen compenseren. Daarnaast moeten zij deze maatregelen nemen om de kosten te verlagen die zij als ziekenhuis hebben.